Welkom bij deze technische handleiding over de Dyson HS01. Wij zijn Kelatos Informatica, specialisten in technische reparaties. Wij halen je apparaat thuis op, voeren een gratis diagnose uit en sturen je een offerte voor de reparatie. Geen telefoontjes, geen verplaatsingen. We zijn gevestigd aan calle Joaquin Maria Lopez 26, Madrid. Handig, transparant en professioneel. Link in de beschrijving. Als je Dyson HS01 föhn geen lucht blaast, kan dat erg frustrerend zijn. Dit komt vaak voor door verstoppingen of een defecte motor. Als je het probleem niet tijdig aanpakt, kan het leiden tot verdere schade aan je apparaat. Laten we nu aan de slag gaan met de reparatie. Voor deze reparatie heb je een schroevendraaier, een multimeter en wat ontsmettingsalcohol nodig om de onderdelen schoon te maken. Zorg ervoor dat je een veilige werkplek hebt. Eerst moet je de föhn voorzichtig openen. Begin met het verwijderen van de schroeven aan de onderkant van het apparaat. Gebruik een schroevendraaier en zorg ervoor dat je de schroeven op een veilige plaats legt. Als je de schroeven hebt verwijderd, kun je de behuizing voorzichtig losmaken. Let op dat je niet te veel kracht uitoefent, zodat je de clips niet breekt. Nu we de behuizing hebben geopend, is het tijd om het probleem te lokaliseren. Controleer de ventilatormotor en zoek naar tekenen van schade of vuil. Meestal is het een verstopping die de luchtstroom blokkeert. Als je op dit punt merkt dat het te ingewikkeld wordt, onthoud dan dat wij bij Kelatos je apparaat thuis ophalen en het gerepareerd terugsturen. Als je de motor hebt geïdentificeerd, koppel dan voorzichtig de draden los. Gebruik een multimeter om te controleren of de motor nog functioneert. Als hij defect is, moet je deze vervangen. Haal de oude motor eruit en installeer de nieuwe motor door de stappen in omgekeerde volgorde te volgen. Zorg ervoor dat je alles goed vastschroeft en dat de draden correct zijn aangesloten. Vergeet niet om de behuizing weer te sluiten en de schroeven stevig aan te draaien. Test de föhn voordat je hem volledig afsluit om te zien of de lucht weer goed stroomt. Als je merkt dat alles goed werkt, ben je klaar. Om te voorkomen dat dit probleem opnieuw optreedt, zorg je ervoor dat je de föhn regelmatig schoonmaakt en verstoppingen controleert. Laat hem niet te lang ongebruikt liggen en gebruik hem niet op 1 te hoge temperatuur zonder pauzes. Als je het risico niet wilt nemen om je apparaat te beschadigen, bij Kelatos halen wij het op, repareren het en leveren het thuis af in heel Nederland. Link in de beschrijving.